weer een Rijksministerraad hadden. Waar overigens niet ongelooflijk veel spannende onderwerpen op de agenda stonden. We hebben op de agenda gehad de halfjaarrapportages van het College voor Financieel Toezicht. Daar hebben ze zelf ook al eerder over gecommuniceerd. Het jaarverslag van de Kustwacht is vastgesteld en het ministerie van INW heeft aangekondigd dat de schepenwet wordt gemoderniseerd. En verder nog een aantal diplomatieke benoemingen. Dus dat is eigenlijk zaken die nodig en nuttig zijn natuurlijk, maar niet heel spannend. Tegelijkertijd leek het ons wel goed om met u te spreken, omdat er wel een aantal andere onderwerpen aan de orde zijn waar we graag iets over wilden vertellen. En dat begint met de aankondiging vandaag dat de nationale hypotheekgarantie voor Bonaire wordt verhoogd. Dat is een project wat we eerder zijn gestart om ervoor te zorgen dat het voor mensen met een kleiner inkomen ook mogelijk is om een hypotheek af te sluiten bij het aankopen van een huis op Bonaire. Maar de grens daarvoor was eigenlijk te laag. Die was $225.000 en hebben we opgetrokken tot $305.000. En dat doen we samen met een aantal partijen, namelijk de Nationale Hypotheekgarantie, dat is een organisatie, en de Maduro Curiels Bank, MCB-bank op Bonaire. En die hypotheekgarantie die bestaat overigens in Europees Nederland ook. Om een garantie te krijgen bij zo'n lening af te sluiten, bij zo'n hypotheeklening af te sluiten. En deze garantie geldt nu dus ook voor Bonaire, of gold al, maar is opgehoogd, omdat bleek dat het bedrag gewoon te laag was. Dus er zijn te weinig mensen die hier gebruik van konden maken, omdat, en dat weet u zelf ook, de huizenprijzen natuurlijk op Bonaire behoorlijk hoog zijn. En die €225.000 eigenlijk onvoldoende bleek te zijn.